We zijn te gast in bloemisterij Habets, gerund door twee broers, Mathieu en Joep. Mathieu, we staan hier in jouw zaak, een prachtige zaak met heel veel mooie bloemen, kerstdecoraties, adventsdecoraties. Hoe lang heb je deze zaak al? Zo'n 33 jaar nu. 33 jaar, en loopt het een beetje? Ja, we hebben het hartstikke druk op het moment. Je zou zeggen, in deze coronatijd horen we overal dat winkeliers, en zeker de horeca, het heel moeilijk gaat. Geldt dat ook voor jullie? Nee, dat geldt voor ons niet inderdaad. Sinds de coronatijd hebben we het eigenlijk alleen maar drukker gekregen. Waarom is het bij jullie drukker? Ja, dat zijn verschillende dingen, maar ik denk dat een heel belangrijk ding is dat mensen elkaar meer bloemen geven. Hè, ze zijn vaak ook ziek en zieke mensen krijgen dan heel vaak ook bloemen. Ja, daar hebben wij het heel druk mee. Ook maken ze het thuis heel gezellig. Ondanks het feit dat er weinig bezoek is blijkbaar, willen ze het thuis toch heel gezellig maken. En dat, ja, dat doen ze dan toch nog steeds met een bloemstuk. Je zou zeggen, dat betekent dat je als ondernemer, want je bent ook een soort winkelier in bloemen dan, dat zeg, het gaat je voor de wind. Hoe gek het ook klinkt, het gaat jou heel goed vergeleken bij andere zaken. Hoeveel mensen heb je hier in dienst? Hoeveel personeel? Er zijn nog 8 mensen behalve mijn broer. 8 mensen, plus jou 2. Dus er zijn met 10 man die hier werken. Nou, dan moet je zeggen, het gaat je goed. Kun je nu zeggen van, nou, dat heb ik goed gedaan. Ik ben eigenlijk de beste bloemisterij hier in de verre omtrek. Ik ben een zakenman waar anderen tegenop kunnen kijken. Nou, zo wil ik het niet stellen. Het is, als je naar de Google-score kijkt, dan is die natuurlijk dik in orde. Maar zo moet je het niet meten, denk ik. We hebben ook diepe dalen gekend als bloemisterij, zowel financieel. Je hebt toch altijd een weg ergens naartoe. En nu is het ook een beetje toeval dat zo'n coronatijd ons goed wat klandizie brengt, zeg maar. Met andere woorden, je hebt ook moeilijke momenten meegemaakt in je leven en je bent jezelf niet aan het ophemelen. Zo'n beetje zoals vandaag in het evangelie komen we Johannes de Doper te tegen. Johannes de Doper, waar mensen tegenop kunnen kijken. Johannes de Doper, waarvan zelfs Jezus zegt, hij is de grootste van hen die onder vrouwen geboren is. Maar Johannes zelf zegt van zichzelf, wie ben ik? Ik ben niet waard om de riem van Jezus' sandalen los te maken. Met andere woorden, hij kent zijn kleinheid. Als ik vragen mag, wanneer heb jij je wel eens klein en zwak gevoeld? Ja, we hadden het net over de winkel. In winkel, zo, hè, als zakenman heb je heel vaak periodes waarin het je niet voor de wind gaat. En waarop je moet zeggen dat je het ook wel eens wat somberder inziet. En denkt van, nou, wanneer gaat het eens een keer de goede kant op? En dan probeer je daar wat aan te doen. En soms lukt dat. En ja, op het moment gaat het ook heel goed. Maar soms kun je ook tegen een faillissement aanzitten als je niet oppast. Ja, dat zou zomaar kunnen, ja. En in de bloemenwereld is sowieso, het is geen vetpot. Ik denk dat ik voor alle bloemisten mag spreken als ik dat zeg. Je moet, laten we zeggen, de verdiensten eraan zijn moeilijk bij elkaar te krijgen. Ja. Nu is het zo dat in jouw zakenwereld zo is. Als ik mag vragen in jouw persoonlijk leven, moet je ook daar zeggen van, ja, soms zijn er donkere nachten? Ja, natuurlijk. Zoals iedereen die heeft. Ik heb natuurlijk 2 jaar geleden mijn vader verloren. Dat was een hele moeilijke periode. Dan voel je je ook wel echt klein. En overigens, als we het over Johannes de Doper hebben. Mijn vader, vergelijk ik daar wel eens een beetje mee. Hij was een man die heel bescheiden, klein, maar in mijn ogen grote dingen deed. Hij bracht mensen naar God, bijvoorbeeld, op zijn manier. En ja, daar neem ik me wel eens een voorbeeld aan. Dan denk ik wel eens van, nou, was ik ook maar eens zo klein. Nu is het zo dat in deze tijd kijken mensen vooral uit naar de komst van het coronavaccin. Als de verlossing die gaat komen. Advent is echter ook een tijd uitkijken naar Jezus. Als je zou moeten kiezen, een gekke vraag natuurlijk, en toch. Waar kijk je het meeste uit? Naar het vaccin dat komt of naar Jezus die komt? Dat is een hele eenvoudige vraag. Dat is naar Jezus. Voor jou is Jezus echt belangrijk? Ja, zeker, absoluut. Hoe ontmoet jij die Jezus en hoe heb je contact met hem? Ja, sowieso elke week in de mis. Op zondag. Dan gaat de winkel dus dicht. Op zondag is de winkel dicht. Die zal ook niet open zijn op zondag. Nee, nooit.
Ja, in gebed natuurlijk, de Rozenkrans, ochtend, avond, ja. In het gebed ontmoet je Jezus, ga je naar hem toe. Nog andere manieren waarop je weet, als ik dit doe, ben ik meer met hem verbonden? Ja, dat probeer je dan te doen door ook voor andere mensen iets te betekenen, zeg maar, als het kan. He, dus je bent een bloemist die met klanten te maken heeft, maar je hebt ook met mensen te maken. En ja, er zijn altijd wel dingen die je daarvoor kunt doen. Met andere woorden, je bereidt je voor op de komst van de Heer in naastenliefde en in gebed in alle bescheidenheid. Proberen we, ja. We proberen het. We wensen je in ieder geval ook met de zaak veel succes toe. Dankjewel. Dankjewel.